welkom bij weer een nieuwe aflevering van het Parkstad Sinterklaas Nieuws. Leuk dat je weer kijkt. We blikken even kort terug op gisteren. Oh jee. Ik hoor dat er een hele belangrijke vergadering is in het Pietenhuis. We gaan snel even kijken. Oké, zullen we even verder gaan met het volgende punt? Heeft iemand al een oplossing bedacht voor de verdwenen verlanglijstjes? Ja, ik. Jullie kunnen niet allemaal tegelijk. Smul, jij als eerste. Als we nou met z'n allen gewoon naar Sinterklaas gaan. Nee, maar dat kan niet. Sinterklaas kan dit niet weten. Huispiet, heb jij een idee? Nou, ik weet het, we brengen gewoon helemaal geen cadeautjes dit jaar. Hallo. Pepita? Ja, ik heb het. Plassen? Nee, ik heb het idee. Ik weet wat we moeten doen. Dit is de Pietenbrievenbus. Die staat in Veendam. En dan kunnen de kinderen opnieuw hun verlanglijstje inleveren. Dat is wel heel leuk. En moeten wij dan die dozen weer ophalen als ze vol zijn? Ja, dan halen wij de verlanglijstjes weer op en dan hebben we ze gewoon weer. En nu weten ook alle Pieten waar die mooie rode Pietenbrievenbussen voor zijn bedoeld. Jongens en meisjes, het is natuurlijk heel belangrijk. Ik hoor dat de Pieten nog iets tegen jullie willen zeggen. We gaan even kijken. Hallo jongens en meisjes. Zoals jullie weten zijn de verlanglijstjes kwijt. En we hebben eigenlijk een oplossing bedacht. En dat is de Pietenbrievenbus. Maar dan even tussendoor, hoe werkt dat precies? Nou, je kan dus je nieuw verlanglijstje inleveren in Veendam. Er staan op verschillende plekken zo'n mooie brievenbus. En als je daar je nieuwe verlanglijstje in doet, dan kunnen wij die mooi in de boek van Sinterklaas doen. En dan hebben wij de verlanglijstjes weer terug. Wat een goed idee! Oh, dat vind ik echt leuk. Ja. Nou, mooi! En dan moeten we deze nog in Veendam gaan zetten, denk ik, hè? Ja, die staan op verschillende plekken in Veendam. Oké. En dan kunnen ze verlanglijstjes in. Maar nou is het natuurlijk niet echt Sinterklaas zeggen, of wel? Nee, Sinterklaas weet van niks, dus mondje dicht, hè? Ja. Ja, dan gaan we het bezorgen, ja? Gaan we ze overal neerzetten. Doe jij dat even? Ga ik doen. Oké. Okay. Ja, ik ga gelijk op pad. Ja, succes. Doei. Doei. En wat zal ik nog meer doen? Oh, jullie zijn er alweer. Ja, je begrijpt, het is heel belangrijk dat we allemaal ons verlanglijstje weer gaan inleveren. Ik ben hem zelf ook weer opnieuw aan het schrijven. Ze moeten in die mooie rode pietenbrievenbussen die overal in het centrum van Veendam staan. Dus ze zijn niet te missen. Maar waar is toch Sinterklaas? Nou ja, we gaan in ieder geval vandaag weer afsluiten met de schoentjeset huisnummer bingo. Tot morgen! Ik wou graag groen. Oh, ik heb hier groen. Nee, ik wou deze met groen. Ja, met Tumtum heb ik alleen maar een geel en rood. Ja, okay. En oranje. Goed. Ja. Ben je er ook nog één? Doe mij maar de cadeautje. Nou, omdat je de hoofdpiet bent, is die gratis. Hoe zijn jullie te betalen? Volgens mij zijn we in beeld. Ja, ik geloof het ook, hoofdpiet. Hallo allemaal, welkom bij de schoentjeset huisnummer bingo. We hebben het spelletje al een paar keer gedaan, maar misschien dat Smul nog heel kort even toe kan lichten wat de bedoeling is. Natuurlijk wil ik dat. Als het goed is, hebben jullie je allemaal aangemeld op dit adres. En dan mag je vandaag meedoen met schoentjeset huisnummer bingo. Zometeen gaat de hoofdpiet draaien aan het rad en dan komt er een nummertje uit. En dan gaat Pepita gaat opnoemen welk nummertje het is. En als dat nummer in jouw huisnummer zit, dan mag je je schoentje zetten. Nou, dan gaan we maar draaien, denk ik. Ja, dat is een goed idee. Nummer 15. Dat is een 1 en een 5. Dus als je nummer 15, dus een 1 of een 5, in jouw huisnummer hebt, dan mag je je schoen zetten vandaag. Nou, dat was hem voor vandaag. Morgen gaan we het spelletje nog een keer doen. Dus tot morgen.